Dat zal je maar overkomen. Een bomaanslag midden in een rustige woonwijk. Afgelopen maandag op dinsdagnacht was dat het geval in Beuningen. In de Palinggracht is een woning het doelwit geweest van een explosief. Gisteravond was er een bewonersbijeenkomst. Heeft dat hen gerust kunnen stellen? Afgelopen maandag op dinsdagnacht vond er een bomaanslag plaats hier in de Palinggracht in Beuningen. Burgemeester Daphne Bergman heeft de woning hier achter mij tijdelijk gesloten. Gisteren was er een bewonersavond georganiseerd om de onrust in de buurt iets te verminderen. De bewonersavond was vooral om ervaringen te delen en met elkaar in gesprek te gaan over het incident. Volgens de buurtbewoners kon de gemeente nog weinig zeggen over de komende dagen en weken. Volgens de huidige wetgeving mag de woning maar maximaal 2 weken gesloten zijn. Maar na eerdere sluitingen van het pand hopen omwonenden dat het langer gesloten blijft. Buurtbewoners zijn dan ook bang dat dit vaker zal voorkomen en hopen om meer duidelijkheid naar de bewonersavond. En een permanente sluiting van de woning. Er is al vaker onrust geweest rondom de woning. Het pand is 4 jaar geleden al eens eerder gesloten geweest na de vondst van een vuurwapen, drugs en een flinke hoeveelheid contant geld. De bewoners van het pand, een vrouw met 2 kinderen, hebben volgens een woordvoerder van de gemeente elders onderdak gevonden. De man van het gezin zit momenteel in de gevangenis, zeggen buurtbewoners. Of dat iets te maken heeft met het incident is niet duidelijk. De politie was vanmiddag in de buurt om in gesprek te gaan met omwonenden, maar over het onderzoek konden ze weinig zeggen. De politie is nog volop bezig met een onderzoek naar het incident. Ze kunnen nog niks vertellen over een eventuele verdachte.